De hele dag beziek je skienmakkers de vlier weer zo skien mogelijk te krijgen. Die is berekenen op normaal rijgedrag en net op waaiskeurende auto's. Dus alle het circuit van Zandvoort, de parkeergarage gebruiken als een racebaan. Daar is hem net op berekenen. De dierders komen de snijn in na een brandmelding met toch de stekken iepen steen bleven. Ik juster beziek je autobestuurders weer te racen in de parkeergarage, maar dan weer ze voortgestuurd door de bewaking. Er is wat skeer ontstaan onder vlier. Er zijn bandensporen op de coating van de vlier terechtkomen. Nou, die worden nou skim maken en waar het net lukt, zullen wij de vloer behandelen moeten en opnieuw de coating ombrengen. De skeer rint in de duizenden euro's. Er is al permanente bewaking, maar er worden ook extra maatregels genomen. We denken erom om slagboom en speedgate te koppelen, zodat ze wat langer stilstaan voor de ingang. Zodat wij ze ook daadwerkelijk herkennen kunnen. En dat dus, wat nou is de slagboom gaat alleen nog iepen en de speedgate stiert iepen. En dan ben beide dicht en moeten ze wachten tot beide iepen gaan. De nummerwoorden van de auto's zijn teruggegaan onder de politie. Die onderzoeken de zaak. De gemeente wil de skeer verheljen op de dierders.